voort. Maar Erik. Wat brengt u hier bij de paardendagen in Waterswoord Driessen? Nou, wij zijn al jaren vaste deelnemer aan de fiets- en zomercompetitie. En zodoende komen we ook in dit gebied, de Friese Paardendagen. Dat is toch wel een van de mooiste marathons in het noorden. Dus het was een eer om eraan mee te doen. Menners die helpen elkaar. Het is meer team, meer een groep, een goede nazit. En ja, het blijft leuk. Het gaat ook om een stukje gezelligheid dus. Echt wel. Nee, maar ook als er wat gebeurt, je ziet dat iets fout gaat, je helpt elkaar. De gezelligheid, dus je hebt een hele groep gelijkgestemden die je niet elke dag tegenkomt, maar ook niet gelijk is aan je werk bij wijze van spreken. Dus je komt met andere dingen tegen dan waar je normaal dagelijks mee omgaat. En hoe is het met de prijzen gegaan? Wij hebben vandaag helaas bij de borsthindernis knapte bij ons een leidsel. Dus, en toen kwamen we tegen een paal aan vast en mijn groom kon ons niet lostrekken. Dus ik moest afstappen en op het moment dat je afstapt, dan word je gedisqualificeerd. Dus dan lig ik uit de wedstrijd, helaas. Volgend jaar weer een kans. Zeker, dat gaan we zeker doen.